6 weken lang zijn ze in Maastricht bezig met het ophangen van de sfeerverlichting in de stad. Voorheen ging de stekker in het stopcontact en brandde de verlichting 24 uur per dag. Maar dat is niet meer van deze tijd, waarin we allemaal moeten besparen op energie. Wij gaan de branduren terugbrengen met 50%. Daar waar in het verleden altijd de verlichting 24 uur per dag aan was. Dus wij gaan 450 tijdklokken installeren, dat de verlichting gaat branden van 's middags 2 uur tot 's nachts 2 uur. Dat bespaart natuurlijk energie, al hoopt de gemeente dat het ook een ander effect heeft. Het gaat ook om psychologie. Ik bedoel, 24 uur verlichting laten branden. Dan kan ik mij voorstellen, mensen denken, wat is dit nu? 24 uur verlichting laten branden. Nou, wij werken daaraan mee, dus wij brengen dat een beetje nu terug tot de helft. En op die manier doen we enerzijds tegemoetkomen aan het gevoel dat mensen hebben. En anderzijds ook daadwerkelijk kilowatt stroom besparen.